Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Met de kleine inleidingen van de vlog. Dus wat is er allemaal gebeurd? Ik heb voor de eerste keer reden met mijn DAX. Ik heb een tour gedaan met een auto. En toen kluchterste van heel de zaal. Ik heb prijzen naar Frankrijk gassen. Moet ik prijzen. We waren naar snowboarden, Brent en ik. En ja, heel haast verdold. En we zaten in Frankrijk. Rijssel, Parijs. Oh, we hebben bijna in Parijs gezeten, pijs ik. We hebben dat tour tegengekomen. Maar ja, gaat u wel zien in het filmpje. Allee, veel plezier. Welkom in de splinternieuwe West-Vlaamse vlog weer gasten. Vanaf vandaag maak ik dus rien met mijn auto. Zonder elle. Hou heel eruit op het uit. Ik heb een vaststriepbus. Hey, feest, feest, feest. Dat wil dus ook zeggen, we worden de naam hier op een truffel. Dat ik ook mag rien met mijn dak zijn gasten. Haha, hela. Want met een autorijbewijs moet je ook met een brommer rien. Dus ja, nog mijn plaatje er, hou mijn plak eraan hangen. En hupla, hangsteken en ermee rien. Ik zie dat heel gaan zitten, gasten. Ja, ik kan er eigenlijk nog niet meer in. Ik heb er al een keer op nepret gereden. Maar ja, juist er nog maar in eerst. Dus ja, ik ga dat ik moet oefenen. Misschien dat ook wel gefilmd wordt. Ik kan het nog wel zien. Ja, het is ook wel een rode ding zijn. Een rode mislukkingen. Als ik er een filmpje wil maken. Dat ik er zo'n ruffelingen met een mens. Dat is zo niet ooit zijn. Dat is er niet ooit zijn. En ja, dat is hier eigenlijk een helm. Dus mama en papa die vroeger ook met een motor. En dat is mama uit een helm. Dat past perfect in mijn hoofd. En dan zo moet ik gewoon een helm met kopen. Het zijn ook kosten gespaard. Oh. By the way is mijn haar ook geknipt. Dat zal ze nog eerst wel niet uitzien, want ik heb juist uit de helm gekomen. Maar ja, ben ik dan vast zijn naar de coiffeur geweest. Oh ja, kan ik zeer getelefoneerd. Hallo, is er nog plaats voor vanavond? Ja, het komt maar af tegen te veel. Ik heb mijn auto en mijn haar laten gaan snijden. Voilà, bij deze is dat ook weer gebeurd. Ja, gasten, ik heb normaal hier niet met mijn DAX vandaag, maar hij is hier kwijt nu hard aan het rennen. Ja, moet ik een keer aan tafelen. Kan ik ook eens weer en weer rien met die DAX. Ik zou wel wachten tot morgen. Het is toch dat morgen een beetje schoner weer is. Ja, het filmpje is al een beetje vertraging in, maar ja, dat is toch maar zo. Kan ik er ook niet aan doen dat dat hier aan het rennen is, ik weet nu ook. Het is godverdikke weer van een onteur te zijn. Gasten, kijk, ik heb juist een toertje gedaan met mijn DAXke. En wel, dat is godverdikke aardig rien, weet. Kijk, ik heb er nog nooit van mijn leven mee gereden en amai. Ja goed, ik ben nog niet gewoon, ik heb een accident gehad, dus ja, het is al in orde eerst. Dat schakel moet nog een beetje gewend komen. De freng, dat is eigenlijk een ambrage. Ja, dat is nou een ding dat moet gewend komen. Maar ja, ik kan me zeker wel daarmee. Ja, ik krijg er echt wel heen mee. En ja, juist hier aan de hazen, hier een freng zit ook, hier een voorfreng. Dat is allemaal nog een beetje gewend. Ja, ik zeg ook maar gewend van met een velo en met een auto te rijden. Ja, ik heb nog nooit op een brommer gezeten. Maar kijk, ik heb nu een klein toertje gedaan en ik kan me zeker mee zijn. Ja, ik kan me zeker mee. Allee, tot even zijn gasten. Ik zou zeggen, ik ga hier een keer filmen, meestal kan het erin ben. Ja, met duct met een camera en mijn boskassen plakken, maar ja. Maar even wachten, wat je deze keer maakt, dat we een beetje goed kunnen rijden. Daarmee, ja. Allee, tot ze bit, Ik ga hier een keer starten, gasten, moet goed starten, hè. Ja, niet. Wacht, Voilà, ze. Hank. Ja. De holsta met dezelfde sargesbussen, ja. De holsta niet goed van mijn sargesbussen als ze nu reden is of niet. Enfin, een hele lange deur die bestellen en het was snel erin. Dan de jar, ik kan er zo bloed maken op de post. Goh, ja, gasten, voor te beginnen, dat is allemaal heel goed, dat wel. Ja, godverdikke, die deur ga je dan automatisch weer open. En de toebluff niet, maat. Dan de jar eigenlijk. Dus ja, voor te leren rijden is dat allemaal heel geestig en ding, maar het mag wel een beetje meer pet zijn. Dat het zo'n beetje rapper trekt. Ik ben niet van plan voor rapper dan 50 te rijden, want ja, ik heb mijn verhaal. Als ik een tegenhouden ben en moet het om een autoribus afgeven, dat is het zeker niet waard. Nu, enfin, voor nu te leren schalen en dan kan ik weer schalen en ik kan draaien en doen. Ik heb me geamuseerd. Het is wel moeilijk, het is enorm wennen. Ja, ben ik gewend van in een velo te zitten, die twee niet weet en een DAX, dat weet je een beetje meer, dat is veel kleiner. Je moet ermee schalen. De freng, als ik de freng induw uit mijn velo, sta ik daarover mijn steur. Dat is allemaal een beetje wennen. Maar ik kan je niet gewoon, ik kan je niet stellen gewoon. Het is allemaal goed verlopen, dus ik vind dat u mag de keer in zitten. Mijn kadetten zit niet ook nog. Maar ik vind iedereen van DAX. Zeg het een keer. Zie je het zwemmen bent. Ja, soms lijzen ze er toen hier in dat eiland, als overdag, kijk daar is een warmtelampen. Ja, een beetje te zon, als we toen met de poot open, met de nagel te strak. Maar vindt dat zo moet je zien, maar het jammer van de zo is dat ze vrij schijtige beestjes.
Als ze daar liggen en je komt binnen in een kamer, wakker vindt. En dan vliegt hun en een eruit. Dat is like, benauwd van natuurlijk. Kan ik dat dus nooit filmen. Ik heb er ooit één keer een foto van kunnen trekken, maar heel zeldzaam. Als ik dat in mijn hoekje zit, heel stilletjes, zoet ik gebeuren dat er een heb kruipt, maar vanaf dat je weet, wak, dat is op, hè. Dat is niet te schaden. Dat kan ik ook wel toelichten, maar ik kijk wat een kalenderman dat ik ben. We staan in Hossel op juli en staat dat niet te piet heb heel in de kalender. Dat hangt hier, ik vind dat een keuze voor die foto. Er zijn een kalenderman zeker niet. Ik schrijf dat nooit niet heb, ik vergeet dat om te verdraaien. Kan dat toch op de foto dat ik square vind. Het is zelfs trouwens dat het alleen is van 2020. Het is nog heel erg hangt van 2019. Maar het was een square foto, ja. Ja, wat ik van eerst door ons dan even gisteren film moeten doen. En dat is een toertje doen met de auto. Kijk de keer hier zelfs. Square zonder de nelle eraan, vallen ze. Maar hier kan hij in gang steken. Goed, ik krijg niet, eerst gesloten van eerst. Hopla, open. Weet ik niet, hier kan verpakken van hand. Hopla. Kan je ermee nog zien? Hier de sleutels erin. Maar daar hadden we afleggen, hè. Voilà, dat is een beetje het lawaai van mijn Fiesta. Kijk, zeg. Dat is hier een Sarsbus, kijk. Maakt enorm veel lawaai. Ik vind dat een beetje lawaai maakt, moet ik goed doen, nee. Ik vind dat machtig, en wat je zo'n beetje lawaai maakt, het gaat wel niet te dol voor in de Fiesta, maar enfin, maakt school leven, dat is het belangrijkste voor mij. Allee, ik kan nu een toertje doen ze te maken. Voilà ze, en nu ben ik een toer aan rijden naar IJsmolen. Kijk, ik kan het wel zien, gasten. En weet je dat ik mee? Ja, van eerst Brentje. Maar ik ga hem ook voeren, gasten. Ja, je kunt dat wel gaan pijzen. Man, dat is weer niet te doen. He. Die luchten zijn weer uit. En weet je, we zitten er altijd met een probleem. Ik met een kleiner probleem, Brent met een groter probleem. Aan het donkere zee zien we er niet. Er is een nachtblind. En Brent is zelfs overdag. En als ze nu aan toe doet, ziet hem ook niet. Hé, gasten, dat is niet normaal. He. Kijk, Baaf, je loopt in de deur. Oei. Ja, jij zal het beeld, gasten. Wat verdek het toch. Man, we zijn er onder bijna voor een wat te eten. Moeilijkheid wat tegenkomt, we zitten er nu al verdekken in Frankrijk, hè. Maar dat is hier niet te scannen, hè. Hier een straatje in, daar een straatje in, comines, dit, dat, al die plakkaten in het Frans, ik zei het tegen Brent. Man, dat zijn er al Franse plaks dat we weer tegenkomen, hè. We zitten nu in het was, ik zal het toen een even toe. We komen hier toe in, een poortje gesloten. Een plakkaat is kitrank, bienvenue à, wat kost het weer, hè? Metropolis. Bienvenue à Metropolis. Mijn oren is raar. Ik ga dat hier zelfs een keer toe zeggen. Ja, je gaat dus voor eerst niet zien. Nu zit het plakkaatje skiet te hangen. Bienvenue au centre le Val Littérateur. Ja, kijk, ik ga het hier een keer toe nemen. Bon, ja, ik kan het eerst niet zien. Ik ga er een keer op duwen. Ja, zie ik. Een gesloten poorten. En als je er oude gaat zien, voor te vragen wat we er hier eigenlijk uitsteken. Brandt er wel nog lucht. Maar eten, dat hebben we er nog niet, hè. Wat is me dat hier eigenlijk? Soufre is het een wafel? Atmosferiek. Dus wat is dat? Man. Ja, het hebben we het. Kijk, bienvenue à Metropolis. Weet hem twee van Hydras, maar dat eigenlijk is Metropolis. Kun je het wat eten? man. Ja, maar we er verder op zoektocht, hè. Als nou, ik had nooit geloven, maar we er in een Rijssel gezeten, hè. Lille, Rijssel. We zijn eigenlijk gewoon compleet verdwaald te zijn. Kijk, hoe laat het in de zin, het heeft vrees tot hoofd. Als het niet later is. Heel snel op zoek geweest achter eten. Niks gevonden, als we toen het dat vonden, geen parkingen erbij. Ik weet niet wat in mijn serie. En nu staan we hier aan het restaurant dat we eigenlijk ook aan stoppen. Voor, we kennen dat hier een bolette, een stekje met kaas in en een frikadelle die hier al 2 dagen ligt. Heb tegen. Het speelt mij in de film, het smaakt. Maar ja, ik kan er eigenlijk wel pijn dat dat waar is, maar we hebben echt in Rijssel gezeten. In Rijssel, plakkaten van Parijs en al, ik kom er tegen. Ik zei, man. Ja, maar goed, in Parijs zijn we niet geraakt. Ik ging andere keer Le Tour de Eiffel filmen, hè. Ja, godverdikke, ik Brandje, je geniet ervan, hè. Lekkere bolet. Man. Oh. Over en out. Movento. Die boletten, ik weet niet wat dat andere was. Het was oranjes met een brood van hele pasta tralala erin. Ik weet niet hoe krokant, die frikadellen. Massa's pikant. En toen die boletten, dat trok ook uit niet. Mijn keel brandt tot en met. Brent lag erover als dezelfde. Dat is hier niet garnaal. Maar er naar binnen, voor zeer achter een slok voor te drinken, voor het een beetje weg te spoelen. Ik zeg, als dessert kun je niet missen. Nee, hier zijn. Een Lipton Calippo, smaakt goed. Ik kan hier, ik kan hier tussen mijn been steken, zeg. Als drankje, ook een Lipton. Wat verdijd, dat is wel hier in orde, hè. Ja,
Het is eigenlijk alle twee green tea. Het ene is bevroren en het andere niet. Ah ja, maar ja. Het smaakt wel steeds beter dan die boletten van dat was. Wauw, mijn keel is toch nog in branden. Zou dat in hoe krijgen? Man. Dat was eigenlijk echt hekke toeren gisteren. In één keer zijn we er aan het rijden. Ik zei, hoe tegen brand. Maar zet me redelijk, een stadje iedere keer in een verplichte richting indraaien. Nooit, ja, ik doe dat, ja. Dan kregen we er al eigenlijk serieus voor honger. Ik zei, de eerste autostrade dat ik meteen kom, mag er rijden. Brent, oh kijk daar, een plakkaat van autostrade. Ja, we er naar de autostrade, maar hier ben je er. Ik zei, kijk tegen Brent, kijk er een keer naar links. Dat is toch een ding. Allee, naar Champ, of hoe noemt dat al? Dat winkelcentrum. Bah, het zeggen hem. Ik zei, ja meneer. En als we er hier passeren, oh kijk, nou ik mijn werken, er is zo. Moest ik dat schelden. En we passeerden we toen al. Ook aan de kant. Ik zei, Brent, we zitten hier op de autostrade naar Rissel. Oh, zeg. Ik zei, maar ja, er is er geen één overheid, tot naar Rissel. Maar ja, dat kan toch niet, dat kan. Ja, dat is helemaal zeker vindt. En één keer, Roubaix, Rissel, Paris, Neuville, al zo'n ding. Nee, en we er maar vinden, waar zitten we er hier eens mee? Ja, in de stad van Rissel, van eens. We zijn er toen aan het rondrijden. Ja, een serieuze het was zaterdagavond. Uitgandersbuurt liep toch wel wat jonge gasten. Ze kenden ze er geen corona, allemaal zonder sluizen. Ja, enfin, ze moeten ze er al heen. Ja, weer niet te voelen voor iedere keer dat we toen het wat tegenkwam voor tegen, was er in de eerste 2 kilometer geen parkingen. Ja, dus het zit ook vet mee. Ja, en we er eigenlijk heel een beetje gezeten in Frankrijk. We kregen er al een keer een bericht. Brent zei zo, dus maar je kreeg hier een bericht, je kijkt. Welkom in Frankrijk. Weet je, ja, en dan zei hij, man. Ik zei, hier de auto was in voor 10. We draaien me er daarop. Bienvenue à Metropolis. Ik zei, Metropolis, wat is dat nu weer? We pezen eigenlijk eerst dat een pretpark of zo was. Ik heb het toen opgezocht. Blijkbaar moet dat ja, het was een cinema of zo zijn in Frankrijk. En elke geval stond er een heel plan op de muur. Enfin, blijkbaar is dat een cinema. En zo zit er uiteindelijk weer een raad. En weet je dat toen aan het ene raad zijn, in Oekenen. 2 restaurants in Oekenen. Waar wij eigenlijk constant passeren aan naar rust gaan, maar ons dus een crème eten. Niet te kan. Ja, kijk, en nu ben ik hier bezig met mijn aquariumstukjes. Kijk, heel leeg. Hier zitten mijn visjes nu in. Ja, hier mijn schelpan zit hierin. Maar ja, ik weet niet of je dat eigenlijk weet, maar schelpan en vissen, dat mag niet open. Als je de schelpadden bij een vis steekt, terwijl je schelpadden hun, hop, in een vis hebt. Ja. Je kunt dat niet opensteken. Ik vind dat wel eigenlijk jammer dat dat zo als kon is. Hier dan zo een beetje visjes erbij. Maar ja, dat ik heb een broeiolie aangezet, gekraamd. Voilà, dat ziet er ook weer proper uit. En dan zo ja, zijn we er hier een beetje bezig. Ja, met een aquarium ontkussen, een beetje met een bureau heb kraam. Ik heb mijn snowboard ook al aan de kant geleid. Voilà, ze. Deze is dat hier het einde van mijn vlog, gasten. Tot de laatste keer. Vergeet niet te liken, te abonneren, heel de rut, de patat. Allee, hoe je het er goed, hè?